Ja, maar ze worden juist rond ingericht. En dit is rond 200 allemaal uit de 80 rechts in de muur, die rechts aan de ribbeltjes hier ook nog. Hier staan dus zo'n deel. Volledig doorgestaan. Van hout geweest, dat afbreekbaar. Zelf afbreekbaar, maar later dat heeft natuurlijk toch dat die mechanisme van de Duitsers kwamen, omdat ze ook geen They are fishing fish here in the river. What kind of fish? I love They are big. They are big. The fish they are big. Deze zijn allemaal kleine vissen. De boot, die brug wat we zo voor had, is een draaibrug die is op elkaar gelegd om naar de tram die uit Vecht hier kwam naar de bos toe. Dat was hier We must wait when it's red.
waar we net gevaren hebben, dat zijn drijvenstijgers. Dat is een schrikker voor de brand. Ik heb hier wel gehad, een poosje terug, een paar van hoogstond, dat we hier een boot, deze bruine boot, die lag gewoon hier. That is for selling? Yeah, you can buy it. What is the price? Give me two. Nou, deze Basculebrug, vroeger was het een echte Basculebrug, een diepe brug. This sign is for the car. This sign is for the car, no? Only for the cars. Ah, we're upstairs. Don't jump in the river. Ah, I understand. Oh, not for us. Hij was van de stad en hij ziet er wel een vakje marina en hij had dat gebouw erin voor de beleving.